De structuren van de economie van Suriname moeten veranderd worden. Dit haalde Karel Eckhorst, econoom en Surinames IMF-hoofdonderhandelaar, vanmorgen aan tijdens een motivational speech voor de studenten van de studierichting Public Administration van de Anton de Kom Universiteit. Eckhorst sprak over Suriname en het IMF, economische hervormingen in tijden van crisis. Er moet volgens Eckhorst een bredere basis gelegd worden voor de economie. Hij is van mening dat Suriname moet gaan richting sectoren die meer mensen kunnen aantrekken. Sectoren die meer mensen, die meer jobs kunnen maken in die economie. We praten al lang over diversificatie. Ik denk soms dat beleidsmakers heel moeilijk denken over diversificatie. Men denkt aan, ja, dan moeten we computerchip gaan bouwen. En we hebben die basis niet, we hebben die expertise nog niet. Ik zie een paar jonge mensen opkomen die robotics en allerlei ingewikkelde apps bouwen. Dus het is maar een mum van tijd en we kunnen dat ook. Maar wat we wel kunnen doen, is wat we al doen, slimmer en beter doen. We planten al heel lang rijst. Natte rijst, toch? Maar we doen het op dezelfde manier. Vanaf 1933 is onze rijstsector gemechaniseerd. Dat wil zeggen, alle stages in, alle fases in die waardeketen zijn gemechaniseerd. Eckhorst zei ook dat Suriname heel veel wil doen, terwijl we een smalle productiebasis hebben. Wat maakt dat het economisch systeem in elkaar stort? En die olifant wordt dikker en dikker, maar die poten blijven hetzelfde. Dus wat krijg je? Om de zoveel tijd valt hij, maar hij valt niet gewoon. Hij valt steeds pijnlijker en pijnlijker. En dat is wat we om de 10 jaren meemaken. Om de 10 jaar, afhankelijk van wat voor soort beleid we voeren. Want als we een beleid voeren van weinig uitgeven, we gaan bijna niks doen, dan lukt het ons om 10 jaren te overbruggen. Maar als we plotseling vol vuur, ja, we gaan flyovers, bruggen, huizen, dan wordt die olifant dikker. Maar die poten blijven dun. En dan valt hij na 10 jaar. Eckhorst zegt dat Suriname een systeem kent waarbij het om de zoveel tijd erger wordt met de economie. In het verleden heeft de ontwikkelingshulp Suriname enigszins geholpen. Met deze motivational speech wil de studierichting Public Administration haar studenten stimuleren om maatschappelijke problemen op nationaal, regionaal en internationaal niveau te identificeren.